Lucas en Gea, net een nieuwe single uit, de clip net geschoten. Vertel er eens wat over. We zijn met TV Oranje naar Terschelling geweest. Dus, Even een vakantiereisje. ja, van 2 dagen. En dik feest gehad natuurlijk. Maar daar hebben jullie ook de nieuwe clip opgenomen, toch? Ja, dat klopt. Ja, lekker een paar dagen ertussenuit en ondertussen even een clip opnemen. En ja, we hebben echt een tof feest gehad. Nou, er was er iemand van Terschelling daar dus de naam voor ons voor het album. Zodoende dat we naar Terschelling zijn gegaan en die juffrouw, die een chitskater, die heeft dus ook een hoofdrol gekregen in die videoclip. En ik begreep dat Tjitske ook een trouwe kijker is van TV Oranje op een hele bijzondere locatie. Ja. Bij haar in de viskraam. Hangt een beeldscherm en draait de hele dag TV Oranje. Ja, die hond van Gea die heeft natuurlijk ook weer een belangrijke bijrol. En nou, het begint heel serieus, maar het eindigt toch weer in de kroeg. Dat is heel vaak bij ons. Daar waar de gezelligheid is, de kroeg, daar eindigt het altijd. Ja, eigenlijk wel. Ja. Het levenslied. We zijn ook veel met nieuw talent bezig. En we hebben nou net weer een meisje van 9 en daar zijn we mee begonnen. En dat gaat hartstikke leuk. Dus binnenkort heeft zij een nieuwe eerste single. Dus nou, heel leuk om te doen. Dus jullie beginnen weer een eigen platenmaatschappij? Ja, al enige jaren. Maar we hebben eigenlijk nooit andere artiesten gedaan. Alleen ons eigen albums. Dus we zijn nu voor het eerst met andere artiesten bezig. En we hebben nou een Kevin Parijs zijn we bezig. Een hele bekende ook van TV Oranje natuurlijk. En Lilian heet dat meisje. En die heeft volgende week een CD-presentatie. En Gea, hij heeft nu als een hobby de kroeg en jij hebt de honden. Hoe gaat het daarmee? Hartstikke goed. Ja, super. Is het te druk? Ja, maar ja, overdag heb ik alle tijd. Dus En wie past er dan op de honden? ik. En Maar s'avonds met de optreden. s'avonds heb ik mijn kinderen thuis, dus ze zijn nooit alleen. Nou, dus de mensen kunnen thuis gerust zijn. Ja hoor, absoluut.